streek, heb geen zin in. De scheren op zijn zaal, de scheren tralala. Het is of de hemel open gaat. Ze flakkeren, dat doen ze keren. Dat zien de mensen van de streek. De scheren op zijn zaal, de scheren tralala. Het is of de hemel open gaat. Ze flaneren, dat doen ze keren. Dat zien de mensen van de streek. Het is geen op zijn zaal, het is geen tralala. Het is of de hemel open gaat. Ze flaneren, dat doen ze keren. Dat zien de mensen van de Pieter. Het is geen op zijn zaal, het is geen tralala. Het is of de hemel open gaat. Ze flaneren, dat doen ze keren. Dat zien de mensen van de streek. Dan komen de trommeltjes.